We kennen Ierseke natuurlijk van de schaal- en schelpdieren, hè? De mosselen en de oesters. Maar het dorp richt zich steeds meer op internationale vishandel. Ja, de situatie van 20 jaar geleden en nu is compleet veranderd. Maar dat zie je overal. Je moet meegaan met de tijd. En verder in deze Zeeland nu. Chemisch bedrijf 3M betaalt schadevergoedingen. En kerstkaarten maken in de gevangenis. Goedenavond. Ierseke wil naast mosselhoofdstad ook het viscentrum van Nederland worden. Het dorp is bekend van vooral mosselen en ook natuurlijk oesters. Maar die andere tak, de vis, dat is de afgelopen jaren hard gegroeid in Ierseke. Er rijden nu al honderden vrachtwagens per dag met vis. En het einde is nog niet in zicht. Traditioneel gezien kennen we deze beelden natuurlijk. De grote mossel- en oesterbedrijven in Ierseke die vooral deze maand extreem druk zijn. De zeevruchten worden vervoerd door dit soort grote bedrijven. Maar de laatste jaren wordt er ook steeds meer vis verhandeld in Ierseke. Sterker nog, Ierseke is samen met Urk de vishoofdstad van het land. En daarom zijn Zeeuwse bedrijven ook steeds actiever in het buitenland. In Frankrijk, Duitsland en sinds kort, we waren ook in Denemarken vertegenwoordigd, maar nu meer en meer in Noorwegen. Want er komt ook steeds meer de vis vandaan. Maar we zitten ook in Spanje en Italië, dus ja, zeg maar gewoon West-Europa. De markt had behoefte aan meer vis en dus ging Ierseke meer vis leveren. Maar de reden dat de bedrijven Europees aan het uitbreiden zijn, is net zo simpel. Door de opwarming van de aarde, van het water, zijn de vissen meer naar het noorden gegaan. En ja, dat is best wel... ja, de Noordzee wordt steeds minder interessant om daar vis vandaan te halen. Want die raakt een beetje overbevist. En dan gaan we naar, richting naar boven toe. Waar komt de vis momenteel vandaan? Dat is IJsland, de Faroe en Noorwegen. De koeien ziet de vishandel in Ierseke de komende jaren nog verder groeien als Ierseke flexibel blijft. Ja, de situatie van 20 jaar geleden en nu is compleet veranderd. Maar dat zie je overal. Je moet meegaan met de tijd. En de nieuwe wetgeving en andere dingen, dat is gewoon heel belangrijk. In Ierseke staat onze verslaggever Remy Oppeneer. Remy, het is daar geloof ik al behoorlijk koud. Wat betekent het nou, deze verschuiving, voor de toekomst van Ierseke, denk je? Ja, dat heeft natuurlijk grote gevolgen voor de werkgelegenheid hier. Hè. Er zijn hier achter me op het industriegebied in de afgelopen jaren hele grote bedrijven ontstaan. Dus ja, betekent simpelweg ook veel meer werk. Er zijn ook sectoren waarin het niet zo goed gaat. Denk aan de mosselen bijvoorbeeld. Die hebben echt wel een paar hele zware jaren. Ja, die bedrijven hebben dan ook wel daardoor die omslag gemaakt van... Ja, bedrijven willen zekerheid en alternatieven, dus daar gaan ze toch naar op zoek. Maar ja, meer vis dus, hè, vanuit Ierseke. Maar als je dan kijkt naar die handel in oesters en mosselen, hoe gaat het daar dan mee verder? Ja, je moet het dus eigenlijk zien als twee dingen die elkaar versterken, die naast elkaar kunnen bestaan. Een voorbeeldje, vroeger reed er hier bijvoorbeeld een vrachtwagen met alleen maar mosselen en oesters naar restaurants in Nederland en België. Nou, tegenwoordig neemt die vrachtwagen dan ook, noemen ze wat, zalm en garnalen die niet uit Zeeland komen mee. Zodat het allemaal een stuk efficiënter gaat. Dus daar gaan er volle vrachtwagens vanuit Ierseke de pad op. Ja, je vertelt dat er zijn de afgelopen jaren dus een paar grote bedrijven bijgekomen. Zit daar nog meer in de pijplijn? Nou, qua grote bedrijven die zich hier kunnen vestigen, zal het wel meevallen. Want het industriegebied hier achter me, dat zit eigenlijk praktisch vol. Maar ik heb een aantal van die bedrijven die hier zitten gesproken. En die geven aan toch echt wel open te staan voor groei. Die willen echt nog wel groter worden in de loop der jaren. Ja, dat kan bijvoorbeeld, zoals we net al hoorden, door overnames in binnen- en buitenland. Dus ja, die titel van vishoofdstad van Nederland, die komt steeds dichterbij. Remy Oppeneer, dankjewel. Chemiebedrijf 3M heeft een schadevergoeding toegezegd voor bedrijven in de Westerschelde-regio die PFAS-schade hebben opgelopen. Om welke bedragen het gaat, heeft het bedrijf niet bekendgemaakt. Maar volgens een gedupeerde ondernemer gaat het in zijn geval om een paar duizend euro. Deze ondernemer accepteert dat geld niet. En ook beroepsvissers hebben PFAS-schade, maar zij zijn al een rechtszaak begonnen. Ze wantrouwen het bod dat 3M nu doet aan de ondernemers. Ik denk dat het een soortje zwijgeld is, maar goed. Dat is mijn mening dan. En waarom zegt u zwijgeld? Als je degene met mindere schade, die heeft je iets, zeg maar. Nou, die zijn dan wel of niet helemaal tevreden, maar die gaan er ook niks te zeggen. De beroepsvissers eisen een schadevergoeding die kan oplopen tot tientallen miljoenen euro's. Justitie heeft het onderzoek naar de dood van Daniel van Vliet uit Zierikzee weer gesloten.
Van Vliet raakte in augustus 2015 vermist na een cafébezoek. Een paar dagen later werd zijn lichaam in het water bij de Nobelpoort gevonden. De politie ging toen uit van een ongeluk, maar nieuwe informatie wees in de richting mogelijk van geweld. In september werd daarom het lichaam van de 21-jarige Van Vliet opgegraven. Maar het onderzoek heeft geen nieuwe informatie opgeleverd. Weet u nog, deze statiegeldautomaten in Middelburg? Nou, ze gaan alweer weg. De automaten werden in juni geplaatst, waarmee Middelburg de eerste gemeente in Nederland was. Maar nu, een half jaar later, blijken de apparaten niet goed te werken. Ze geven soms te veel geld terug of juist helemaal geen geld. 2 van de 8 automaten werken op zonne-energie en ook dat gaat mis. Omdat deze apparaten te veel in de schaduw van bomen staan, laden ze niet goed op. Het bedrijf waar de machines van zijn wil met de gemeente Middelburg kijken of er apparaten kunnen komen die het wel goed doen. Kunstenaar Rem van den Bos uit Ellewoudsdijk stopt met het maken van mosselburgers. Voor deze Sea Burgers gebruikte Van den Bos ondermaatse mosselen en andere producten uit zee die te klein waren voor de gewone verkoop, zodat die toch nog zinnig werden gebruikt. Maar de productie van de mosselburgers blijkt niet rendabel te krijgen. En bovendien had het bedrijf te veel impact op zijn gezin, schrijft Van den Bos op Facebook. Hij richt zich voorlopig alleen nog op zijn kunst. Voor veel mensen is kerst de mooiste tijd van het jaar. Hè? Familie, vrienden, gezelligheid, lekker eten. Maar dat geldt lang niet voor iedereen. Voor sommige mensen is het juist de moeilijkste tijd van het jaar. Zoals voor Tim. Hij viert kerst in de Middelburgse gevangenis Torentijd. Tussen 4 muren dus. Het is moeilijk. Het is ook confronterend natuurlijk. Want ja, al je dierbaren waar je van houdt, die mis je. En ja, je belt mensen op en je hoort dat mensen vieren Kerstmis. En ja, je mist ze gewoon heel erg. De donkere dagen voor kerst zijn dus voor veel van de 230 mannen in Torentijd extra zwaar. En dat merken de medewerkers. Ja, we merken dat vooral aan gedragsverandering. Hè. Sommigen die zijn stiller, die trekken zich terug of die zijn net meer prikkelbaar. Hè. En het is inderdaad zo dat dat soms kan leiden tot emotionele uitbarstingen, want dat gemis van die familie en vrienden, dat wordt in de kerstperiode toch nog een beetje extra aangewakkerd. Maar het is niet alleen negatief, dat zeker niet. Het geeft ook ruimte soms voor diepgaandere gesprekken. En die gesprekken worden ook gevoerd bij het maken van kerstkaarten. Een activiteit waar ook Tim aan meedoet. Hij maakt kaarten voor zijn kinderen. Zo'n kerstkaart is toch iets persoonlijks wat ik toch naar hen kan sturen. En dan ja, voel ik me toch een beetje meer met hun verbonden dan dat ik dat niet zou kunnen doen. Kinderen missen hun vader. Ook al wat ze hebben gedaan, dat blijft gewoon hun vader. En dan op deze manier laat hun vader dan toch zien dat aan de kinderen gedacht wordt. Ja, dat is gewoon heel belangrijk. Het is voor Tim niet de eerste keer dat hij kerst viert tussen 4 muren, maar wel de laatste keer. Daar is hij van overtuigd. Omdat ik nu in de gevangenis zit als vader van 5 jonge kinderen. En ja, dat is een totaal andere manier van vastzitten dan hoe het vroeger was, laat maar zeggen. En, ik ga ook de laatste paar maanden van mijn straf een behandeltraject volgen. Dat wil ik graag, omdat ik gewoon definitief een punt wil zetten achter mijn slechte levensstijl die ik heb geleefd, laat maar zeggen. Maar zover is het nu nog niet. Dit jaar staat hem nog een sobere kerst te wachten. We gaan geen groot kerstfeest opzetten. Dat zou ook niet bij de realiteit van detentie passen. Het is wel zo dat er bijvoorbeeld kerstbomen op de afdeling staan. We hebben ook een gezamenlijke maaltijd met eerste kerstdag of tweede kerstdag op de afdeling. We gaan ook extra activiteiten organiseren om die dagen eigenlijk goed en veilig door te komen. Bijvoorbeeld een volleybaltoernooi, een dartstoernooi. Allemaal met het doel om spanning te verminderen. Tim heeft maar 1 doel en dat is volgend jaar kerst vieren met zijn kinderen. Dit jaar moeten ze het nog doen met een videoboodschap. Papa houdt heel veel van jullie en ik wens jullie een vrolijk kerstfeest en tot snel. Ja. En het is voor voorbijgangers ieder jaar weer een belevenis. De uitbundige kerstverlichting van Cora aan de burgemeester van Woelderenlaan in Vlissingen. Ieder jaar versiert ze haar tuin en woonkamer met hulp van haar schoonzoon John. De 83-jarige Cora is aan huis gebonden, maar ze laat haar woning altijd in kerstsferen brengen. En dat trekt de aandacht. Er staan gewoon auto's die stoppen en die gaan dan foto's maken. Of mensen die wandelen, die stoppen, vooral met kleine kinderen. En dan zeggen ze ook van tevoren al in begin november van wanneer ga je het weer doen. Hoe vindt u het dat u daar zo mee geholpen wordt? Ja, heel fijn. Want als John het niet wil doen, ja, dan heb ik niemand. Dus
Ik ben er heel blij mee. Cora geniet van haar feestelijke versiering, maar vindt het ook weer prima als het straks in het nieuwe jaar weer allemaal opgeruimd is. Want daar heb ik weer planten en bloemen en dat vind ik ook fijn. Het bleef vandaag in Zeeland over het algemeen bewolkt en grijs. Maxima lagen rond de 5 graden. De matige tot vrij krachtige noordoostenwind maakte het gevoelsmatig echter nog wel enkele graden kouder. En dat is een voorbode voor de komende dagen. Morgen komt de zon wel terug, ligt het kwik rond de 2 graden. Bij ook weer een vrij krachtige noordoostenwind. Maar het kwik daalt tijdens de kerstdagen overdag tot rond het vriespunt. En in de nachten vriest het dan ook een paar graden. We hebben er wel een winters zonnetje bij. Ja, de kerstdagen die komen er dus aan. We hebben vanaf eerste kerstdag de Zeeuwse Documentaire-week. En op onze site ziet u precies welke documentaire op welke dag wordt uitgezonden. Op eerste kerstdag beginnen we de reeks met de prachtige documentaire Zeemansvrouwen. Maar de speciale programmering begint eigenlijk morgen al met onze eigen kersttop 30... met Elias den Hollander en Stefan Dane. Zeker, Ariane. Morgen van 1 tot 5 zitten wij in deze studio voor de kersttop 30... De afgelopen tijd kon je stemmen op kerstliedjes en de meest gekozen, die hoor je morgen. En natuurlijk hoor je ook de verhalen bij de kerstliedjes, want kerstmuziek brengt altijd veel teweeg. En we hebben verslaggever Simone Gideonsen die kriskras door de provincie rijdt om kerstpakketten uit te delen. Misschien komt ze wel bij jou langs en krijg jij zo'n kerstpakket. Ieder uur kun je ook zo'n kersttrui winnen. Kortom, kijken dus, luisteren naar de kersttop 30 bij Omroep Zeeland. En tot zover voor dit moment. Deze Zeeland nu nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.